lang jaar dat ik in het vak zit. Ga 35. Ik heb in het sportpaleis gestaan. De beste feesten. Amerika. Ik heb zalen doen vollopen, maar ik heb ook bier naar mijn kop gesmeten gekregen. Serieus. En crème glacée en zo, hè. Ja. En ja, we hebben ook succes gekend. Maar we hebben er wel harder voor moeten knokken dan ieder welke vindt. We hebben shout-outs gekregen, bloemetjes, verzoeknummers. Hey Sandra, zing nog iets van J'aime la vie. En ik weet niet waarom. En ik weet niet precies hoe dat komt, maar artiesten hebben meestal maar één verzoeknummer. Je veux de l'amour. Manager, een boeker, aan wat je wilt. Maar voor dames in het vak is het niet altijd even chill. Nee. De jaren op de teller geven ons niet echt veel krediet. En we krijgen ondertussen veel minder ja's en veel meer liever niets. Nee. En ja, ja, mijn haar wordt grijs, ja. Wijsheidsmanen, hè? Wilt dat dan zeggen dat ik wat ik zing, dat dat minder waar is misschien, hè? En dat ik wat kilo's bijkom, dat wil toch niet zeggen dat iedereen om mij mag komen vragen of ik zwanger ben. Hè? Nee, ik wil niet komen zagen, maar het is gewoon een feit. Venten in ons vak, die hebben veel, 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 veel meer respect. Je veux de l'amour. Je veux de l'amour. Ik babbel mijn grietje dat er tof uitzien. Maar ik drink meer dan anders, want eerlijk gezegd, anders trek ik het niet. En ze vraagt natuurlijk een selfie met zo'n verlegen blik. Ik zeg ja, dat is goed. Maar ik snik. Want ik wil geen selfie niet meer. Ik wil geen oppervlakkige adoratie. Je veux l'amour. Ja. En ik wil geen vriendschapsverzoeken op Facebook. Ik wil geen bloesje perkjes. En een gaaplaat. Dat hangt toch ook maar gewoon op de muur, hè. Ik wil dat je me gerne ziet. Pour toujours. Je veux l'amour. Direct in mijn ziel. Dat ik er 22, 52 of 72 zin. Maakt niet uit.